Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Mooi dat je erbij bent, want we gaan weer helemaal los dit seizoen. En in deze eerste aflevering optredens aanzien van Blondeau, het koor Sjonge Jonge en een fantastische band, Papa J en Holly Rollers. Ja, nagelnaaien band uit Drachten. Geweldig om ze hier te hebben. Straks praten van mij en we jaren nog meer live nummers van ze. Twee broers en een neef. Papa J en de Holly Rollers. Maar we gaan eerst even praten met Boas. Want zijn album, we hadden er al vaker gehoord, Keep It Simple, is eindelijk uit. Hij is er eindelijk. En dat vinden wij heel goed nice. Boas, want na een week een beetje met de band om op te treden. Want we vinden die echt een fantastisch talent. En ik volg die ook al even in de tijdje. Ja. Is voor zo'n opluchting dat het album eindelijk uit is en clear is. Het is er eindelijk. Het is een. Ik ben nog voor 2 jaar er naartoe aan het werken. Ik had al een tijdje was het al klaar. We wachten het moment af en nu is het er eindelijk. Dus dat vind ik wel heel fijn. Zware bevalling, maar een mooie kind. Maar ik het zou omschreeuwen net. Niet een zware bevalling. Nee? Ja, nee. Het was voor mij. Sterker nog, het kwam uit om 12 uur. En we waren aan het proosten met z'n allen. En toen dacht ik, ja. Het is meer een opluchting dat het gewoon eruit is. Dat mensen het kunnen horen. Het was altijd een beetje. Ik kon niet altijd alles weggeven. Dus ik ben heel blij dat het nu allemaal eruit is. Hoe hast het omgepakt? Even het verhaal nog. Dat had al een PKD en ik behuisjeren. Maar toch nog even, omdat het door zo'n lange periode gaan is. Er was al die muzikanten, voornamelijk in de Ronestad in Tuskenvoen. Hè? Daar spelen stuk mee. Ja. Ik heb de jongens waarmee ik de plaat heb opgenomen. Die komen allemaal uit de Randstad. Haarlem, Rotterdam. En, hoe best het te lonen kwam eigenlijk? Toen we het album gingen opnemen, heeft Maurice, die is het aan het gaan produceren. En die heeft de jongens allemaal bij elkaar gehaald. Bijvoorbeeld Stan, de Kwaadsniet, die jongen die op piano heeft ook bij Maurice in de band gezeten. Dus er waren allemaal jongens waarvan we allemaal dachten van ja, die passen mooi erbij. En dat is goed gebleken. Ja, want hoe was het bij Maurice kwam? Maurice via We Want More, toen ik daar meedeed. Dat programma van SBS 6, hij is toen meedingen? Ja, en daar kreeg ik een filmpje van een goede vriendin van mij. Die had allemaal Nederlandse artiesten die ik heel gaaf vond. Had ze een filmpje laten maken van hey Bo, succes in de finale. En die kreeg ik de avond ervoor, voordat ik de avondopnames had. En toen zei Maurice, van ik vind je sound te gek, te gekke stem. Succes daar in Hilversum. En als je zin hebt om een keer een liedje te komen schrijven, dan moet je dat doen. Dan kun je me berichten. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Ik heb me gebericht. En dan hadden we 1 nummer, 2 nummer. Op een gegeven moment hadden we 7 of zo. Dus zeiden we, nou, we hoeven nog maar iets van 5 erbij. En dan hebben we alweer een album. En zo is dat steeds meer ontstaan.
Dus alles in eigen beheer trouwens, vreek me nog? Ja. Of zit je er een label achter? Nee, we doen alles in eigen beheer. Dat vind ik ook het leukst van, daar leer je ook het meeste van. Ja, maar het is ook de hard way. Hè? Ik bedoel, je mag alles zelf regelen, denk ik, of niet? Ja, nou, Maurice die ondersteunt me daar heel erg in. Kijk, die legt me ook heel veel dingen uit en die helpt me met heel veel dingen. Dus dat is heel fijn. Platenzuits, hij is presenteert inmiddels. En nou, komt er een tourke of ik hem nog iets met de promo doen? Ja, ik doe mee een popronde dit jaar. Dus door het hele land. En ik ben een van de 8 oortalenten. Dus ja, ik mag op hele gave podia's gaan spelen. Ja, dus de komende maand is al bekend. En de volgende maanden die worden nog bekendgemaakt waar en wanneer ik speel. Muziekkrant Oor, nou ja goed, waar ken hem net natuurlijk. Het is nogal wat om Deros talent naar voren te worden. Popronde is een bijzonder festival, mag ik er even voor bij vertellen. Ja. Er zijn een aantal artiesten die screwen zich in. En dan kan de stad, waar het georganiseerd wordt, zelf kiezen welke artiesten ze boeken. De artiesten mag je net in hun eigen stad spelen. Dus dat jouw altijd wel een heel mooi beeld wat in ieder geval opvalt. En wat betreft het talentenskip van Oor, hij is net de enige Fries die ter fruit keert. Dat was Katie Kos, met Roots op het Jereveen, is uitkeersdag oortalent. Dus dan is het alleen maar hartstikke mooi. Ja, wel een Fries bloed en door talent. Goed talent, oh ja. Zo is het. Waar steer je hem eigenlijk in die popronde? Welke steden doe je hem aan? Echt, dus niet meer Het hele land, toch? Het hele land. Ik begin in Nijmegen zaterdag. En voor de rest ben ik allemaal... wat hebben we allemaal... Ja, ik speel sowieso ieder weekend wel op een andere plek. Soms ook wel 4 keer in de weekend. Echt los dus. Ja, het gaat echt los. Echt een tournee. En toch keep it simple, of niet? Ja, ik hou het mooi simpel. Nou, door de week low-key lekker muziek blijven schrijven. Werken aan weer een nieuwe plaat, want ik blijf niet stilzitten. En voor de rest gaan we gewoon knallen. Nee, weekend treffen die we. Zo is het. Boas. En al je te vinden natuurlijk op internet. Zijn platen uit Keep It Simple. En je hoort ze even op zijn site of natuurlijk ook op Spotify. Succes, jongen. Dankjewel. Hartstikke mooi. We gaan weer terug bij de band waar we straks ook nog bij praten. Papa J en Holy Rollers. I got my eyes on your body tonight. You are around as I
Ja, te gekke band, maar dat hier kan ik al even zijn. Papa J en de Holly Rollers. Straks praten ik nog even mee ze trouwens. We beginnen nou eens volgende gasten, want het is een volledige band. Al draait het eigenlijk om één persoon en ik had toen Blondo. Carlos wijdwijdig met hem praat hoe zijn muzikale passie, maar ook het idee erachter. Dat is al even rondvinden trouwens in uw podcastserie van Noorderwind. Maar ik ben blij dat hij een keer met de band in de studio is. Blondo, welkom. Dankjewel, hallo. Snitser, Tjimurg, Ljouter, hoe zit het eigenlijk? Ja, Ljouwerter, Snitser, Nowhere Ljouwerter, ja, zo'n beetje. Hoe lang zit je al in de muziek? Als Blondo, ik denk 2-3 jaar. Ja. Waar is mij begonnen? Waar het begonnen is, hoe bedoel je? Met een piano, een gitaar Ja. of hier best gewoon bij een band gaan? Nee, het is begonnen, ik begon achter de piano. En de piano wie mijn therapie, mijn muziek en nu heb ik een band. Stel eens even voor. Dit is Corné achter de toetsen. En Emiel achter de drums. En Ivar achter de gitaar en Bart achter de bas. Hoe best toen deze band kwam? Ja, ik zocht een band en toen had ik roemregen en zo kwam ik iedereen een chin. Ja. En dan maar oefenen. En dan, wat komt er dan uit de eerste uur van Jan uit? Is dat die idee of is dat een soort improvisatie met de band? Hoe werken ze toen mee horen we? Nou, ik had de basis dan dus zelf als kreun achter de piano en dan breng ik dat naar de repetitieruimte en dan matchen we daar samen een level up van, zeg maar. Ja. Hoe is dat songscrewen? Ja, Dat is een vak, hè? het is een vak en het is voor mij ook heel belangrijk, omdat het dus een soort van therapie is voor mij, om alles van mij uit te schreeuwen en ik had het nodig. Ik mat het van, ja. Daar praten we straks nog even verder over. Eerst even het muzikale gedeelte nog, want du hast inmiddels een showcase gewoon in Greensland. Du hast nog clips released. Ik zeg ook, dat is op Noorder Songstien hast mee horen worden. Du was best een vliegende start maken, hè? Ja, dat klopt. Een hele mooie start. Vooral in de coronatijd weer dat een hele mooie start. En mooi beginnen van mijn popronde. Hoe raar wie dat? Want het wie al je digitaal natuurlijk was de eerste die. Ja, en other shows zien dan wie het mij zittend publiek. En dat wie ik wel even oors. Want het was natuurlijk gewoon dat iedereen ik een beetje kan dansen. En dat wie net zijn in het begin. No gelukkig wel. Maar ik denk dat we een hele protte geluk gewoon hebben mij. Dat we vol show zien. Ik wil wie het zittend. Bist u een dance act? Of bist u een live act? Of bist u... Hoe maar wat zien? Nou, ik wil wat meer tanai, wat meer dansen. Maar nu ook is het wel gewoon een beetje swingen. Hoe heet het eerste noemen? Fool for Love. Blondo, live in Noorderwien. I tried to sing along, but baby,
wat een act, hè? Goeie muziek, goeie band. En natuurlijk ook een verhaal van Blondo. Dan ben ik even verhuizen naar de Vleugel. Te Gerk met Blondo trouwens. Straks, dus dan een soort ballade, mag ik hem zo nemen? Ja, het is wel een ballad. Ja, dat klopt. I'll take it. Voordat we daarover praten beginnen. Eerst even naar, was toen super zeiden in het vorige interview. Muziek is een grote passie, maar de broek is het ook om zaken uit het verliezen te verwerken. Wat precies? Nou, voor dit nummer is het aanstaan dat gitaar dat ik opgegroeid ben als queer in Friesland. En dat is gewoon net altijd makkelijk west. En daar valt ik nog wat te helpen in de acceptatie. En daar wil ik om bijdragen door middel van, ja, bijvoorbeeld dit nummer, ja. En de muziek en misschien wel de hele show eromheen? Ja, ik mijn fashion en de hele show, mijn dancers, of wist het net, ja. Wanneer kwam dat gevoel bij jou omheen? Dus nou, misschien net eerst concreet queer worden woest, maar dat is wat oors wist dan een jongen in een speakerjekje die naar normaal gaat, bij wijze van spreken. Nou ja, queer, zo ben ik binnen natuurlijk. En dus dat weer heel snel duidelijk. Ja, hier staat gevoel voor toch? Ja, ik wil, ja. En dat, ja, en daar ga ik wil vrij snel uitspreken. En maar net altijd even makkelijk dus. nee, net altijd even makkelijk. Het is ook maar de omjouwing reageert daar ik op. En dat wie even oors, dat weer wat minder leuk. Had het dan nog thuis of juist de buurt West-Vennest? Of misschien wel de stad? Dan komt het snits hè, van origine. Ja, jou het en daarna snits, maar thuis wie het goed en thuis wie het accepteert, gelukkig. En Veilig dus. heel veilig, ja. En, maar de omjouwing wie minder. En dan gist, ik als puber ging toch ziekje, nee, wat is dan, waar kan ik me thuis vielen en welke omjouwing meer als thuis. Dus ik denk dat het nummer meer, daardoor gaat, wat is dan thuis, waar kan ik me wel veilig vielen en bewegen, ja. Hoe had dat zich bij jou uit? Ik bedoel, bist je op een gegeven moment helemaal in je eigen wereldje kropen of bist je het vlucht? Nou, ik hier wel een aantal vrienden waar mij bepaalde interesses deelde. Maar ik ben wel in mijn bubbeltje zitten gaan en mijn eigen muziek en of mijn eigen kermekes is, maar ja. En hoe is dat nou om, ja toch qua uiterlijk en die verhalen, maar ook de muziek. Het hele verhaal, was toen haast, dat straalt nog helemaal uit. Wie dat moeilijk of haast ik op een gegeven moment die keuze maken van nou ging ik full speed naar Boetenta? Nou, ik mat wel, want het zit zo in me, dus het mat gewoon. Kies net hoor. Nee, ik ken het oors en ik vind het ook belangrijk dat oren mensen ik weten dat als dit viel is, dan was dat wel. Maar als gewoon dicht bij die cells blowen en was dat, ja, shenlitten vind ik. En dat doe ik dus ik, ja. Gaan mensen die protesteerden hier, maar we best de beschadigd uitkwamen? Of kies je nou, zou je nou stien, anno 2022 redelijk, nou misschien won mijn pine, maar sinds ik ben toch een onbeschadigde wereld in zie. Nou, ik denk wel mijn pine, maar ik denk dat de mensen sterker maakt. En ik ga mijn therapie, mijn muziek gewoon. Dus dat had ik wel hopen. En pine jerter dan ik bi, helaas. Maar het is wel zo. Bi levend, denk ik. Valt nog een hoop te winnen en ik zeker hier in Friesland dus. Ja, zeker. Ja. Hoe heet het nummer? I'll take it. Listen, I've got something to say. Would I be better off dead? I don't know. Listen, can you help me find my way? Could you help me find my path, fast or slow? 'Cause I don't know where to go, I don't know where to hide, I've got nowhere to go, please help me. Yes, my home is my heart, I recently discovered that wherever I go, I'll take my home with me. I'll take my home with me.
just said. Listen, can you still help me find my path? 'Cause I don't know where to go, I don't know where to hide, I've got nowhere to go. Please help me. Yes, my home is my heart. I recently discovered that wherever I go, I'll take my home with me. I'll take my home with me. I'll take my home with me. I'll take my home. I'll take my home with me. I'll take my home with me. I'll take it. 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 When a cigarette filter burns, start of something that went wrong. Flames conquering the hands of time. Cracks in the wood turn to ashes and wine. Alcohol flowing into riches. Muscles grasping for some air. Papers turning into media. Muscles cramping when you get near. Respect to respect, no respect to neglect. Times used to change, now we're walking away. We see, don't react, we listen to the story. Respect to respect, no guides, no glory. There's a light, a strange little light.
something that went wrong. Flames conquering the hands of time. Cracks in the wood turn to ashes and wine. Alcohol flowing into riches. Muscles grasping for some air. Papers turning into mania. Muscles cramping when you get near. Looking at the ocean, where will it end? The water is rolling towards me. It's coming closer now, it's coming closer now. I lit a candle in the sand. The sun is going down, it's going down.
getting colder now. It's cold outside. Time is healing. Time is healing. Oh, time is healing. Time is healing. I lit a candle in the cell. Well, birds are flying over, spread their wings high in the sky. One of them just lost a feather. I lit a candle in the cell. The wax is slowly melting. Oh, I know I am growing older. My life is slowly fading. Time is healing. Oh, time is healing. Oh, time is healing. Time is healing. Ja, nieuwsgierige act. Blondo, Home in de Gaten. Goeie band, goeie muziek. En een man met een verhaal. Dat kijk ik zussen van deze band. Ik kies al een paar keer aankondigen. Ja, je mag er een paar willen praten natuurlijk maar heel kort. Want Papa J en de Holly Rollers, alleen die titel is al fantastisch. Ja, twee broers en een neef. Huiskeer me vraag, waar ben de broers? Wij jou lekker geen antwoord erop. Goed, bij deze. Lenny, Jeroen en Erik, mooi dat je er binnen. Ik ben toch even vrij. Hoe kom je mooi namen? Ja, dat wordt dus vaker vregen, maar het is meer... Je vrij je erom. Ja, dat klopt. Het is een heel makkelijke naam. Maar nee, het is eigenlijk ontstaan omdat ik hiervoor volle meer bands had. We schreeuwen het materiaal zelf, mijn broer Lennart en ik. En uiteindelijk hacken alle muzikanten steeds zo. Dus op een gegeven moment wie het van, dan neem ik het Papa J. En dat ik er dan ooit bands leden bevind. Nou, zodoende. Op een gegeven moment zei mijn broer van, nou, uw neef die drumt hè. Laten we hem vregen. Zo gezegd, zo gedaan. En de Holy Rollers were born, zitten we dan. Dus ja, het slaat nergens op, maar dat doe ik. Dus daar doen we het om. En je maakt wel lekkere muziek. Hoe is dit ontstaan? Het was toen een fitje. Wie mijn broer en ik eigenlijk een keer mij
Ja, nou, kleermaai klinkt heel negatief. Alles is wie toen al heel serieus. En dat is net erg, hè? Dat is iedereen zijn Nederlandklep. Dat is hartstikke mooi. Maar wie toch van, er is net echt een band die na uur inziens een beetje zelfspot had, lol, skieten. En dan had ze natuurlijk genoeg. Maar wie toch... Iets te skieten voor de hutlezen, hè? Juist, inderdaad. En toen dachten we, kennen wie er om leidje, dan schroeven we het. En Zadwaande is binnen de eerste 2 noemers skreun. En toen wie het hoppa. Ik hoorde wel van een lekkere sleazy rock'n'roll. Wie dat voor echt de beginsound? Of is dat zo al oefenend? Mijn potje bier neem ik gewoon? Of is het cola? Wat wordt er? Nou, ik ben oorspronkelijk bassist. En mijn broer zei van, ja, nou, gitaar. Dus, ja, ik speel geen gitaar, geen akkoord, niks. Dus wij hebben 60 gitaar naar een open G. Dan is het gewoon vinger erom en... Lekker makkelijk. Nou, zo gezegd, zo gedaan. En dan hebben we al een album uit en 2 is onderwijs. Dus dat gaat goed. Ik ben even met die Borman praten, want die stuk Rutter nog. Je hebt nog alles zelf, hè? Van vorm jou en clips. Ja. Dus dit is echt zo'n project, lang leven de lol dus. Ja, dat komt wel op Del. Hè. Het is net serieus, want iedereen alles is serieus. Ja. Je moet wel een beetje een leidje. En toch kan ik me voorstellen, als ik die sound zei, dat je daar wel weer serieus mee bezig bent om het een beetje goed klinken te laten. Ah, maar het zou zo goed klinken als ik een keer feestje bouwen. Wat wil je hem? Gewoon lol trappen en weer showen? Ja, wie zo. Net serieus, hè, hallo. Hoe hem dat mij, want het album is uit, hoeveel nummers staan er wel net op trouwens? We zitten op Alwe. Ja, Alwe, hè? Ja, behoorlijk wat. Ja, inmiddels. Ja, daar ben we gewoon in de maak natuurlijk. Hij heeft mijn eigen studio, doe je hem alles zelf? Of hij hem dan een studio weet je hem heen? Nee, we doen alles zelf. Gewoon lekker in een keer met een beetje poetsen. En hoe gaat het met nummers screwen? Dat ik met zijn trein? Ja, voornamelijk wel. Dat is op vrijdag aan de biel gekomen, een blik bier erbij, klapblok erbij, even screwen, even zien wat eruit komt. En tot nou, gaat het hartstikke goed. Ja, nou, ik zie Engelstalige teksten voorbij komen en dan eerst een noemer dat gaat hoe Arnhem. Ja, dat is een oud collega van mij, die werkt in Arnhem. Frank, dit is voor die. Nou ja, maar dat wie ik een grap. Die zei van, oh, wat maak jij leuke muziek? Kan je een nummer over mij schrijven? Ja, is goed. Nou ja, en zij is dat ontstaan. Nou, main man from Arnhem, inderdaad. Ja. Net te volle ambities, maar ondertussen wel een beetje serieus altijd op het loot komt ze ook wel. Vorm jou en wel een beetje. Ambities is mooi. Ik zeg wie hoe er net is ballen van te verzinnen, maar optreden op podia, dus had je niet nodig gaan. Maar Dat mij. Juist, maar de podia. We willen gewoon spelen, lol, had pleziermeidje en we halen op Free Straatfestival. Iduna hebben we met een kleine prijs stond. We zien dat het goed is. Als het goed is, volgend jaar pleur op. We hadden, Kijk gewoon lekker man. en zaterdag zitten we op cultuurcaravan van de Lawaai en Iduna. Ja, want je komt uit Drachten, hè? Juist. Ja, dus dan geef ik daar los. Hoe is de muziek zien op Zuid? In Drachten leeft het wat? Ik had geen idee. Nee. Ik ben maar jezelf bezig. Je bemoeit hem gewoon lekker nergens maar. Inderdaad, we doen je ding en dan sluit u ze op, bier erbij en kleer. Je hebt zelf wel eens naar concerten, orenbands? Nou, dit is het waar. Je bent kwart naar Ramstein. Ja. Nou ja, die hadden kaartjes. En ja, voor de rest, ja, wie vindt nu muziek leuk? Dus dan best er wel altijd mee bezig. Ik vind het een geweldige bandnaam, maar vooral heerlijke muziek. I like it. Welk nummer game doen? Nobody cares. Papa Jane, Holly Rollers! Had your shot, gave it all you got, no one really compare. Back at home, screaming on the phone, blaming your parents 'cause you think it's a fail. Woe is me, all my friends agree, thinking they're the hottest kids in town. Wanna be a star, oh how pretentious you are, the biggest fool around. Nobody likes you, they all despise you. Living there, they'll never will. You ain't scared, can't pay no bill. Not even fat man for free to refill. They just don't know but seem to figure it out. And no one cares what you're on about. Let it go, nobody wants to know, we just don't care. Acting hip, nobody's buying your shit. Why don't you fuck off as fast as you can? That's it for fame, she's screaming in my face. Lady, I'm trying to tend to my own affair. Why don't you get a job, you burn bleaching slob? Because quite frankly, nobody cares. Nobody likes you. They all despise you. Never there, never will. You let scale and pay no bill. That even fat man for free to refill. Acting rude,
bas, Lenny. Op de drums, Erik. Ja, wat een feestje. Eerste aflevering van Noordwien dit nieuwe seizoen. Maar nou krijgt er even wat oors dat je hem krijgt, jongen.
Ja, Screwtefest hebben we in de agenda. 1 oktober, want dan jou is een concert. Maar het is wel een bijzonder concert, zit ik er voor maar even bij. Ik praat aardig nog mee hem, want de pianist helaas, die neemt oorskiën. Jongen. Ja, nou ja, dat is de naam van het koorrek. Waar had het betocht trouwens, die titel? Jongen, ja. Ja, precies. Ja. Hey, Of gong het zo'n beetje? Alinda kan Hast u dat betocht? Nou ja, ooit. Ja, je hebt iets een keer hebben we dat bedacht. Ja, dat is al heel lang geleden. Hè. We bestaan al, nou, hoe lang? Vanaf 1999. Dus Jeetje. ja, lang. En de verste kern of net? Redelijk vaste kern, ja. Ze zijn al aardig honkvast. Als ze er niet bij binnen, dan was het net meer fut. Nooit bijvoorbeeld, hè? Nee. Wat is de kracht van het koor? Enthousiasme, denk ik? Enthousiasme, ja, we vinden het wel hartstikke leuk om te zongen. En dat bringt dus elke waanzin jong weer bij elkaar. Ja, een leuke groep. Ja, ik zeg koor. Het vocal group, hè, eigenlijk. klopt, vocal group, ja. Heb je nog lange vergaderingen over welke nummers wol en net? Of hoe zit dat eigenlijk? Nou, daar hebben we een muziekcommissie voor. Die bepaalt de nummers. En wel in overleg met de dirigent. En dan gaan we ze zingen, ja. Is het moeilijk jongen of net? Technisch jongen, maar direct op gestudeerd worden of gaat het vrij makkelijk? Nee, als je maar in koorvorm bent. Partij bij partij, dan is het goed te doen. Oké, stiekem ik was een beetje verschoelen. Dus. Ja, nou, precies ja. Ja, ik maak oren mooi hè, inderdaad. Ja, anders dan En welke toonsoort zit toen meestal? tenor. Tenor. Heeg. Ja, mooi man. Wat is die favoriete nummer? Oh mijn jongen, maar die zongen we het net. Helaas. Maar er komen straks toch 2 hele mooie nummers. En de pianist neemt toch wel eens hier. Ja, heel erg vonden we dat. Toen we het hoorden, toen waren we allemaal een beetje ontdaan. Zo van, nou, hoe kan het? Na bijna 11 jaar gaat hij weg. Ik neem hem daar. Ja. Ja, hier zit hij dan. De pianist. Achter u zijn vleugel. Matthijs Soldaat. Eerst brengt nog die vleugel. Bevalt hij een beetje? Ja, dit is prima. Dit is Steinway, hè? Beter wordt het niet. Nee. Wat haar zelf? Roland. Ja. Oh. Het is al digitaal, dus dit is wel het allermooiste wat er is uiteindelijk. Is het ooit begonnen bij piano bij die? Nee, ik ben ook met keyboard begonnen. Keyboard begonnen en toen met mijn docent Paul Bergman destijds. Na 2 jaar mocht ik blijven en hadden we 1 maar. We gingen poppiano spelen. Dus daar is het begonnen. Speel je alleen maar popfestjes of doe ik wel klassieke stukken? Nee, ik blijf zo ver mogelijk weg bij het klassieke. Nee, vooral popmuziek, ja. En hoe is dat met een koor? Want dat lijkt me toch ook wel weer ingewikkeld. Een behoorlijke groep die met hetzelfde tempo wordt horen. Daar heb ik gelukkig akker voor. Ja, dat wel belangrijk is, een dirigent. Dus ik af en toe kijk met een schuin oog naar de dirigent. Dat is heel fijn. Maar ja, klopt. Het is heel anders. Toen ik ooit bij Jongjongen kwam, had ik geen koorervaring. Dus ik ben eigenlijk met hen opgegroeid. Nou ja, als je intussen boven het oors wordt, best aardig wat hier en verder. Maar dan eerst ermee stapje. Ja, klopt. Waarom? Ja, dat is een keuze. Die maak je niet zomaar natuurlijk. Want het koor is echt een heel bijzonder koor. Nou, dat heb je gehoord. Maar goed, corona kwam. En dan ga je toch nadenken van hoe erg mis ik het? Je leven wordt anders. En ik kwam als jongetje binnen. En ik ben als een man vertrokken, zal ik maar zeggen. Getrouwd, afgerond studie, een baan, kinderen. Het leven ziet er anders uit. Soms maakt het weer een andere keuze dus. Ja. Zo is het leven. Zo is het leven. Welk nummer geef je hem op? Volgens mij gaan we nu Arcade doen van Duncan Lawrence. Succes. Dankjewel. Still fixing all the cracks. Lost because
Ja, is het net fantastisch. Ze doen nog een nummer, hè? Dus wat ook nog belangrijk, blijf nog even heen voor de televisie. Dit weer aflevering 1 van het nieuwe seizoen van Noorderwien Live. Na je weekend ben we er weer met het muzikale Dwarsplein van Friesland. Bedankt voor het zien. En nog één keer jongen. Tot na je weekend. Hoi. Hart op slot, ik hoor je praten, maar je bent er niet, nee, je bent er niet. En ik voel me verloren als ik jou moet verliezen. En je mag nog niet sterven, want ik kan je niet missen. Ik kan je niet missen. Door de wind, door de regen, dwars door alles heen, door de storm, al zit alles me tegen, door jou ben ik nooit alleen. Voel je naast me, als ik 's nachts op straat wil vergeten, wat in mijn ogen staat geschreven. Je moest eens weten. En ik wil me verliezen in de roes van een winnaar. En ik zou willen schreeuwen, maar ik kan alleen zingen. Ik kan alleen zingen.